Een prachtig boek. De week is voorbij en dus is het tijd voor een nieuwe puzzelpost. We gaan weer naar uitzocht en ik ben heel nieuwsgierig. Doe ik? Kom. De vraag van deze week is: tag in onder deze video die Minecraft speelt of laat weten wat je favoriete game is. Vorige week bij Erjen de Beeld. Hij is een groot Cambuur fan en hij had een petitie start voor promotie voor Cambuur. Waarmee hij 28.000 handtekeningen opgehaald had om degradatie van Cambuur te voorkomen. Dat is hem net slagen, maar hij had wel een super coole vlag gekregen van Cambuur als dank. Dit is de puzzelpost van deze week. Dit is de originele foto en het goede antwoord wie Game Meneer. En de winnaar van deze week is Nine Hiemstra. Ja, Nine Hiemstra. Ze is tolwier en ze komt uit Drachten. En Nine, als de koffie klaar? Want dit boek komt nou naar die tafel. Drachten is trouwens geen stad. Dus als de komst denkt wel dat het een stad is. Maar het had geen stadgedocht. Dus ja, het is dus een dorp, maar als het in het centrum van Drachten komt, dan denk je echt dat het een stad is. Nou, de stritter van Nine ben ik nou. Oh, liet het boek haast vallen. Nummer 24, als het goed is het Jere. Hallo? Hallo. Kijk eens aan. Ah, goeie. Hallo. Hoe gaat het? Ja, goed. Ik ben Nina en dit is Liv. En dan sta ik in Drachten? Ik woon hier schreef tegenover. Oh, dat is een makje. Ja. Hè? Hey, kom man. Ik hoor mijn hond serieus hier blaffen, maar goed. Er komt nog iemand. Wat heb je hier? Hanna! Dit Hanna. is Hanna. Hanna. Hey Hanna. Hoi. Hoe is ie? Goed. Oké, waar komt je bij dan? Uit Drachten ook. In Drachten. Dat wist je niks aan maar in één keer. Op de fiets. Nou, goed bezig. Hey, gisteren ook een beetje Fries Hanna of net? Nee. Nee. Ik ben wel iets opgevoed. Dus als ik zin dat Fries praat, versteer je me wel. Ja. Je bent echt bij elkaar. Je bent echt wel een vriendengroep, zeg maar. Ja, we zijn altijd met nog één meisje en volgens mij nog iets van 3 jongens of zo. Oké. Ja, Quincy en Martijn, En Posma. oh ja, 1, 2, ja, Posma. hoppa. Toppie. We hebben broekjes gemaakt. Hij staat het zelf maken? Ja. Mag ik daar ook een stukje van proeven zo meteen? Jawel. Nou, Wil je ook slagroom? nee, ik ben niet zo van slagroom. Oké. Ja, dat vind ik ook, hè? We dachten we gaan even buiten chillen, maar dat zit er niet in nu, hè? Eigenlijk. Nee, niet echt. Oké. Gamestick af en toe? Ja. Oké, wat voor games speel je al? Team Fortress vind ik echt een leuk spel. Ja. En Fortnite. Wat is er leuk aan Fortnite? Fortnite, nou ik speel het met vrienden en dan is het wel leuk, maar anders vind ik het niet zo heel veel aan. Ja, of we zitten op de schommels, of we zitten hier, of we zitten daarop. Wat maakt Drachten nou leuk? Dat er best wel leuke hangplekken zijn. En jumpstijl. Ja, jumpstyle. Jumpstyle, ja, dat ben ik En, geweest. Groeten van en de mensen. Welle, de Welle is ook gangster. Van wie krijg je de groeten, zei je? Van deze grappie. Hey Gappie. Hey man, alles goed? Ja. Leuk. Hey Jessie, leuk je te zien man. Hi. Zie je niet wel mij ook al op een basisschool? Nee, zij niet, maar wij zaten wel bij elkaar. Ik ken haar van Liv. En ik ken Liv van Scouting. Waarom zit er net op scouting nog niet? Ja, niet hè? Ja, niet Omdat ik scouting niet leuk vind. Wist je al wel een keer mooi best naar de scouting? Nee, maar ik heb wel, ik weet wel, ik vind... Ik vind dat het al best een keer mooi is naar scouting, Ja. hier. Volgende week kan je komen kijken. Oké. Oké. Afgesproken. Waar bent het in Huid? Mijn huid woont helemaal aan de andere kant van Drachten. Die in Huid en met skaten. Ja. En had je nog een goede banenhuid? Ja, best wel heel erg. Ja. En ik met hem. Ja. Mijn vader heeft nu ook een nieuwe vrouw en daar kan ik ook heel erg goed mee, dat is ook leuk. Oké. Dus in Huid is ook naar trouwd. Ja, en nu heb ik dus een stiefbroer en een stiefzus. Dat vind ik ook wel leuk. Ja. En weet je met al wat je een burger wil of dan net? Nee. En daar dan leven, is toch wat het voor de was? Journalist. Journalist. Oké. Stel mij eens een goede vraag. Als journalist zijn.
Ik heb echt nog geen idee. Oké. Oh. Dat is volgens mij Rutger. Oh. En Nina, wat was het ook weer een letter? Fotograaf of ook iets. Ja, zoiets. Met fotografie. Ja, want mijn stiefmoeder die doet dat nu, maar dan voor zichzelf gewoon, gewoon als hobby. Ja. En ik dacht van ja, ik wil het misschien ook wel doen. Ja. Lijkt me wel grappig. Nou, het is ook heel grappig. Ik vind het ook heel leuk. Zullen we straks een leuke foto voor jullie maken? Ja, is goed. Straks, dat doen we. Sure. Deze moord is niet te vergelijken met de vorige, zei de forensisch rechercheur stellig. Het slachtoffer heeft messteken in haar hals en op haar borst. Aan die verwondingen is ze uiteindelijk overleden. Is er niets gevonden dat overeenkomst vertoont met de andere moord? Christian keek hem vragend aan. De forensisch rechercheur schudde zijn hoofd. Nee, niets, behalve de leeftijd. Ja, het is weer een jonge vrouw, zei Christian. Ja. Dit weer toch even deze weekend, Mai. Nine! Mai. Hanna. En mijn lift, maar ja, die is aan de hoes. Dus, doch oorweekend ik maar de puzzelpost. En waar weer zit ik dan bij die verder door? Mijn boek, tot oorweekend. Hoi!